rondjes draaien met het fruit. En de andere kant op. En nog een keer. We hebben al een jaar lang het schoolfruit van Fruitvriendjes. En de afspraak is dan dat je een sponsorloop doet om het te bekostigen allemaal. En we zijn ook het hele jaar al bezig om kleding in te zamelen vanwege het schoolfruit. En dit is het laatste zetje om het laatste geld bij elkaar te sprokkelen met de sponsorloop. Het geld gaat naar Fruitvriendjes, zodat ze alle scholen in Nederland kunnen voorzien van schoolfruit. Ja, nou, wij zijn een school die vooral veel doet aan bewegen en sporten. Hè. Daar profileren we ons mee. Dus wij vinden gezonde voeding hoort daar ook bij. En we willen ook promoten dat kinderen gezond eten. Dus het is niet alleen fruit, maar bijvoorbeeld ook een komkommer of een tomaatje. En dat vinden ze altijd heel lekker. En daar kijken ze ook echt naar uit. We laten ook zien welk fruit er komt. Het staat ook op het bord in de school, zodat de kinderen precies weten wat er deze week te eten valt. En nu hebben we specifiek de ouders gevraagd om eens te komen kijken. Want we doen het dit jaar voor het eerst, dus het is voor iedereen even nieuw. En het kan nu mooi met dit weer. Dan moeten we het rustig. 1, want wij gingen voor de 10. We hebben wel heel veel kinderen die al fruit meenamen naar school. Hè. Dus het was hier al wel gewoon een goed gebruik. Maar ja, door dit te doen promoten we het nog eens een keer extra.